Wijkagent Maud van Arsen was de initiatiefneemster van de informatiemarkt Veilig Leven, die afgelopen zaterdag in Oostrum plaatsvond. In samenwerking met de politie, de brandweer en de ambulancedienst werden diverse thema's zichtbaar gemaakt. Ik ben hier sinds 1 januari wijkagent. Ik heb voorheen in het Gennepse gezeten waar ik wijkagent was. En ik bedacht me, ja, hoe ga ik nu dichter bij de burgers komen en de burgers naar mij toe komen over dingetjes op het punt van veiligheid, om dat bij mij te melden. Toen heb ik me bedacht inderdaad van, ik ga een event opzetten. Veiligheid is gewoon merken wij in ons beroep gewoon heel erg breed. Hè. Dat begint bij iedereen in de woning, dan dat je naar buiten stapt, hè, de maatschappij, om het zo maar te zeggen, instapt. De maatschappij begint ook al in huis natuurlijk, hè, voornamelijk op social media gebied. En dat was eigenlijk het idee van, ik ga het toch ietsjes breder trekken dan alleen de politie, om het zo maar te zeggen. Om een eventje neer te zetten op het gebied van preventie eigenlijk. Op het plein was van alles te zien. De politie had een grote truck beschikbaar gesteld. En dit rijdende Media Lab is te gebruiken voor opleiding van politiemensen, voor promotie en ook te gebruiken als kantoor om bij bewoners van een wijk of gemeente informatie in te winnen. De ambulancedienst was aanwezig en er werd informatie gegeven over apps als Burgernet en buurtpreventie. Een bijzondere activiteit was de Experience Unit, een brandveilig leven. Met een bril met gesimuleerde rook moest de weg terug door een nagebootste woning gevonden worden. En deze ervaring is bedoeld om mensen bewust te maken van risico's en mogelijke verwarring bij weinig zicht in een gevaarlijke situatie zoals bij brand. De informatiemarkt was vooral bedoeld om te laten zien hoe belangrijk de samenwerking is tussen de hulpdiensten en de burgers. Om even een voorbeeldje te nemen, er komt de reanimatiemelding er binnen. Die komt bij ons net zo goed binnen als bij de ambulancedienst. Dan gaan wij natuurlijk ter plaatse. Wij zijn ook allemaal geoefend om te reanimeren. We hebben ook een AED in ons voertuig liggen. Maar als je iemand hebt die een straat verder woont, die vanuit beroepsmatigheid ook kan reanimeren en misschien inderdaad ook wel privé cursus heeft gevolgd, die kan reanimeren. En die woont een straat verder, die zal er altijd eerder zijn dan een ambulance, dan dat wij er zijn. En ja, je weet het, bij reanimatie, iedere seconde telt gewoon. In het gemeenschapshuis werden ook bekende babbeltroes gepresenteerd door het project Waak voor Inbraak. Dag meneer. De opzet van de laagdrempelige informatiemarkt zou de afstand tussen de burger en de politie moeten verkleinen. Het belangrijkste is inderdaad gekend en gekend worden. Ik sta als wijkagent natuurlijk in een dorp waar ik wijkagent van ben. Dus ik vind het heel fijn dat de burgers, dat we elkaar leren kennen. En daar hoop ik ook aan te geven dat het heel laagdrempelig is om contact met de politie op te nemen. Is dat we er echt voor de burgers zijn. Dat het natuurlijk niet altijd bij iedereen positief ervaren wordt. Maar goed, er zijn altijd dingen te benoemen waarom dat zou zijn. Maar ik wil echt wel duidelijk aangeven dat dat dus echt wel mogelijk is. We zijn echt heel laagdrempelig. We zijn er voor de burgers. We moeten het van buiten gaan halen, zodat we binnen kunnen draaien. En dat is eigenlijk het grootste doel van dit, dat de mensen kennen wat er allemaal is. En in ieder geval mij als wijkagent ook natuurlijk een keer zien. En niet alleen is Maud van Arsen wijkagent van Oostrum, maar ook de inwoners van Leunen, Wansen, Geesteren en Smakt kunnen een beroep op haar doen.